Het is een flinke delegatie die het van de middag bij het ziekenhuis aankomt. De inspectie voor de Volksgezondheid is erbij. Zorgverzekeraar De Friesland, de GGD, maar ook Kamerleden en leden van Provinciale Staten, ondernemers uit Dokkum en het actiecomité Red de Sionsberg. Voor de deur van het ziekenhuis was het zien houden. Mevrouw, sorry. Wat is het? De deur is gesloten. Oh. Dames en heren, het kan toch niet zo zijn, het mag toch niet zo zijn dat in de toekomst de deur voor acute zorg en in dit geval voor mijn vrouw gesloten blijft. Daarom een dringend verzoek vanuit heel Noordoost-Friesland om de deur voor de acute zorg en geboortezorg van de Sionsberg in de toekomst open te houden. Dank u wel. In het ziekenhuis liet de delegatie hem informeren over de plan met de Sionsberg. Sluiting van de afdelingen acute zorg, verloskunde en cardiologie en het ophouden van de oncologische operaties. Intussen hadden er al flink wat acties en demonstraties geweest. Het CDA had al kamervragen gesteld en keer verder net zo vol ondernemen. Wat ik dwang in is dat ik zei dat we ons ervoor inzetten zullen. Dat de mensen hier in Noord-East-Friesland net hoeven in te zitten over de manier waarop hun acute zorg en hun geboortezorg regelen wordt. En dat is wat wij als politiek oorgaan op dit moment. Daarmee wordt duidelijk dat de voorgenomen sluiting van de afdelingen nog lang net van tafel is. Nou, er zijn allerlei opties de revue gepasseerd. Daar is nu nog geen keuze in gemaakt. Zij zullen een keuze voorleggen. Dat zullen ze zondagavond doen aan ons. Daar gaan wij maandag en dinsdag naar kijken. En ik hoop dat wij donderdag een vruchtbaar gesprek hebben met de inspectie. De actiegroep Red de Sionsberg is dan ook eerlijk. We ben je weinig mee opschatten. Het is, de mensen verzezen dat ze al jaren het beste met het ziekenhuis voorhalen. Wij hadden een andere mening over als het de meeste horen had. Tak een week komt de Sionsberg met het plan dat insteert hoe het nou precies verder moet met het ziekenhuis in Dokkum.